We luisteren naar de volgende vereniging. Aan de vlag te zien links, ook Nederlands Limburg. Dat zijn die van Schaarsberg. Sint Paulus. Johann, das ist Vallendar am Rhein. Eine Bruderschaft, die hatte früher beinahe nur Schiffer, die um Rhein am Werk geworden. Und deren Markenzeichen ist immer ein frischer Nelk am Revier. Aha. Die haben Archiv von aller Silberplatte seit 1700 zusammen und da ist eine Platte schöner als die andere. En die bewaren ze dan waarschijnlijk toes, want in de banken kent dat nog eens wie ook vuurwerk gezet. Ja, in Vallendar gibt es der Schönstadtorden und die Silberschmiede der Schönstädter hat dann auch das Archiv der Bruderschaft. Ja, die bank die Jos meint, die ligt hier achter op de meer. Dus kunnen we daar nog eens gaan kijken. De cultuur van Trier, de schutterscultuur, Ralf, wat kunt ze erover zeggen? Wie kunnen we de verschillen zien, das Unterschied? Ja, die Bruderschaften sind Klinder, so meistens kleinere Dörfer und sie sind im Skisport sehr aktiv. Ja. Und dementsprechend steht er so gut und spielen immer ganz gute Rolle beim Bundeskönig-Schießen und sind immer enttäuscht, wenn sie keine Bundeskönig stellen. Nou, dan zijn ze dit jaar weer enttäuscht. Ja. Hè? Ook daar hebben ze weer een parallel bij ons. Hè. Dat zijn de Belgisch-Limburgse shutters die veel sterker zijn in het schieten dan de Nederlands-Limburgse. En ook in Nederlands-Limburg hebben ze weer onderscheid tussen Noord en Zuid. We hebben niet voor niks die federatie in Zuid-Limburg, omdat die ook een keer een kwartvers willen organiseren. Ruud is bij de burgemeester. En Ruud? Ja, de ambtsketen is opgepoetst. Kijk ze maar eens blinken. Jos Som, burgemeester van Kerkrade. Ja, Wat een dag. fantastisch. Vanmorgen even wat regen, of even, een beetje veel. Heel snel gehandeld door organisatie de Rode Hal. Met een fantastische mis, echt waar. Als je zulke dekens de mis laat doen, dan staat die kerk zo weer vol. Want wie deed de mis? Dat was de dekkant van Keulen. Geweldig, echt heel goed. Omdat er was charisma, het was vermaak, Uitstraling, hoe moet ik dat zien? Nee, goede inhoud. Het geloof is toch voor de schutter een heel belangrijk element en dat kwam er heel mooi uit. Het was gewoon heel mooi, heel goed. Bent u zelf gastheer hier? Het is een lange zit wel, hè? Ja, we hebben er graag voor over. We hadden gisteren de gasten ontvangen. En een feestavond in de Rode Hal. Donderdag waren ze hier, vandaag. Er zijn gewoon 10.000, 15.000 schutters hier. Uit heel de regio. En als je die mensen ontvangt, dan moet je het goed doen. En als je ziet wat de mensen allemaal vertellen, nou, dan zeg ik, we hebben Kerkrade, maar ook zeker Limburg heel goed verkocht. Dan zijn ze een beetje kritisch ook in het wereldje. Ze komen natuurlijk, het grootste deel komt uit Duitsland. Die weten hoe het hoort bij dit schutterijfeest. Ja, nou, een reden te meer dat wij, als je weet dat iemand kritisch is, er heel goed op moeten letten dat ze geen klachten hebben. Nou, ik zeg je dat ze dat niet hebben. Mensen langs de kant zijn heel enthousiast, ze zijn heel vrijgevig, mensen helpen elkaar, mensen lachen. Ah, fantastisch. Echt een schutterswereld. Dus dat kan ook vaker in Kerkrade, dat is geen probleem. Nou, ik heb gisteren bij de toespraak gezegd, in Holland zegt man tot ziens. Maar dat is wat kil en wat firme. Maar wenn man sagt, auf Wiedersehen, dan spürt man een bestimmten gevoel. Dat wil zeggen, och, naar Kerkrade, dan moeten we maar eens naar terug, want dat is een fantastische stad. En zo heb ik het ook verteld. En zo merk ik dat de mensen, hey, we hebben veel gezien. Ik ga een keer terug. En dat is ook een beetje de doelstelling. Die stad verkopen, mensen zorgen dat ze trots op zijn. Medewerking van de media, van jullie, van de mensen. Nou, wat wil je nog meer? Nu zit u hier op die tribune, daar doen de mensen echt hun best. Zit je dan ook in je hoofd een beetje cijfers te geven of werkt het zo helemaal niet? Als ik daar alleen maar mee bezig moet houden, dan word ik gek. Nee hoor, ik ga daar zitten, ik geniet ervan. Ik praat met mijn gasten. En we zien later, ik heb begrepen van de organisatie dat ze het goed voor elkaar hebben. En dat vertrouw ik ook. Veel spaß nog. Dank u zeer, Herr Bürgermeister. Dank u, bitte. Jos Som bij Ruud Kleine en de muziekverein Oberforstbach 1911.
die eraan vooraf ging. Dat betekent dat we niet bisdom krijgen. Half? Wenn die Bundesorganisation richtig opgesteld hat, ja. Ik heb een niet Koningspaar gezien. Ja, dan müsste Münster dran zijn. Münster. Oké. Dat is op zich wel interessant, want er zitten een paar dorpen bij die bij mij het Venlose tegen de grens aan zitten. Ja, dat is de Niederrhein. Niederrhein. Kijk of we die zien. Die van Strolen, die van Winnekedonk, die van Heringen, Kaldekerken. Alhoewel Kaldekerken huurt misschien weer bij oog. Als erstes müssen die direkt aus Münster selber kommen. Und dann kicken wir uns, ob dann die Niederrheiner kommen. Münster ist ein großes Bistum. Das geht von beinahe Kempen bis over kurz vor Bremen. Und das auch regional unterschiedlich. Oben die Oldenburger, die haben große Vereine, die schäten auch gut. Ja, dat is een verein bij uit de buurt van Kloppenburg. Maar dat is zo richting Bremen. Hè? Ja? Dat is echt niet weg. Maar goed, ook Münster is vooral groen. Hè? Da kommen, am Niederrhein kommen die Spatte. Da kommen die schönen, das sind die schönste Silber im Bund, ist der Niederrhein, rote, alte Plate. Ja, das ist der Diözesankönig. Der nimmt jetzt den Diözesanverband ab. Und, goed kijken, niet vallen. Und 13 Jahre, das ist der Diözesan-Bundesmeister. Das ist ja, der Chef von Bestuur. Vom Diözesanverband Münster. We kijken over de schouwers van Hermanie Sint-Gregorius Haanrade en Cecilia Eigelshoven met naar de schuttersverenigingen uit het bisdom Münster. Maar daar hebben we er veel een lange weg afgelachen om in de kerk uit te komen. Ja, dat sind die Events. Die fahren morgens früh los. Oh ja, dan mag je die öfter. Hè? En die verenigingen die lopen samen eigenlijk. Hè? Dat maakt niet zoveel uit. Hè? Als de buurdorpen bijeen zitten dan. Toch? Corrigeer me als ik het fout heb. Hè? Oh. Beetje regen komt er weer bij. Ja, we zien wel wat gewend. Die shirt is niet van zoeken. Oh, da haben wir wieder einen Königin. Ja, want die had het zilveren. Wenn der Mann den König trägt, ist das die Frau die Königin. Und wenn die Frau es kennt, ist der Mann der Prinz gemacht. Kijk eens aan. Ja, haben wir noch einen. Hé, nog een, ja. Ja, jetzt kommen wir schon vom Niederrhein. Ja, jetzt sind wir schön Dörpke, Walbeck. Nee, echt Walbeck? Walbeck? Daar kon ik altijd zwemmen. Jo. Ja, in een freibad in Walbeck. Jo. Dat is een bestuur van Duitsers en Nederlanders. Huh? Die runnen samen dat freibad in Walbeck. Jo. Und die Aloysius, Spargeldorf. genau, Mann. die mag im nächsten Jahr das zweite große Fest, was wir haben, das ist der Bundeskönigin-Tag. Der is ook heen een keer in Kerkhoek geweest, hè? Ja, 2006. Und das ist eine Bruderschaft mit jungen Leuten, eine ehemalige Junggeselle-Bruderschaft. Und das sind junge Leute. Wenn ich da bin und mit denen am Büro schlagen bin, dann haben die alle da Laptop auf dem Knie und sind, Zeker. die sind voll im digitalen Zeitalter, ever. Dus dat Walbeck is een spargel- en een wifi-dorf. Jo. Ja. Het is trouwens een mooi plaatsje, Walbeck. Echt Ja. prachtig. Die haben noch eine Spargelkönigin. Ja. Ja, die hebben we meer, spargelkoningen. Die hebben gestoken plaatsen geschoten. Ja.
Wat mij opvalt, Ralf, want daar hebben ze mij de namen, we kunnen niet iedereen nemen. We hebben nauwelijks koning en koninginnen met voor- en achternaam kunnen nemen. Maar hier bij de Niederrhein, die verenigingen die nu komen, die hebben allemaal, zeg maar, wat mij betreft, Hollandse achternamen. Echt, daar kun je gewoon kijken. Die mensen heten Theo Eijkman, die heten Oude Henrikman. Weetse, Engbroks. Ja, precies. Dat zegt iets over het feit dat we praten natuurlijk over het oude Gelderland, hè. Dat is oude Gelre. We zijn eeuwen samen geweest. Hey, dit bedoelt zich met die zwarte uniformen? Jo. Die haben im 19. EU die Uniformierung nicht mitgemacht. Die haben sind einen schwarzen Rock angehalten. Ja, die hebben zich van de Weltkrieg niks aangetrokken. Oké. Ah, jammer dat het zo het regen is, jongens. Maar goed. Ja, es gibt auch regelrechte Gründungswellen. Dat die Jahr wird gebündelt, dat neue Bruderschaft gegründet worden ist. So Jahr wird eine Welle nach 1475, nachdem Karl der Kühne in Nys gewesen ist, haben sie verstärkt Sebastianus-Bruderschaft gegründet, weil sie gemerkt haben, dass sie damit auch ein bisschen die Stadtverteidigung stärker kostet. Ja, dat kunt ze dan zien aan die Groeningsjaren. Jo. Dat er zo'n welle is geweest. Het is trouwens Maar daar kunnen onze historicus wat over Ja, vertellen. maar het jongens. is ook interessant dat ze de lease van de deelnemers hier bij dit VS-zus, die hebben in de naam altijd de oprichtingsdatum vermeld. En dan heb je eens geturfd. En het komt eigenlijk op hetzelfde uit hoeveel ook in Limburg zelf. Dus in de 16e eeuw, 1500 zoveel, is een grote groep ontstaan. Je bedoelt de 80-jarige oorlog voor ons? Ja, nee, dat is nog te vuur. Dus de 80-jarige oorlog begint in 1561, maar... Oh, ik heb toch opgelet. Ja. En dan gaat dat weer met golven. En dat heeft met de algemene ontwikkelingen in landen ook religieus te maken. En die komen toch ongeveer overeen, de Limburgse en de Duitse. Want ik heb daar eigenlijk speciaal op gelet. En de motieven zijn eigenlijk hetzelfde, iedere keer weer. Hè. Dus de shutters aan de kerk verbinden. En dat ze zeiden op een gegeven moment het broederschap, als er nood is, pest is enzovoort, dat broederschapsgevoel, dat is ook een motief om tot een vereniging te komen. Laten we daar nog even op die pestjoren terugkomen. Want Sint-Sebastianus is er rechtstreeks mee verbonden. Ruud Kleine is, geef ik de schuld van deze wolkbreuk, Ruud. Ja, dank. Het gaat inderdaad verschrikkelijk te keer nu. Ik mag gelukkig een beetje onder die scherm en mag ik duiken. Mevrouw houdt een goede opmerking. Het soort bijna weerspreuk hoor hoor. Nu, ja, ik zeg nu is er hier geen kerkrood van hier was. Maar nu rent het veel te erg. We hebben zo'n stoot op kerkrood dat ze zien dat daar organiseren. Ja, ik zie het ook echt een beetje aan nu. Ja, dat ben ik ook. Willen me gewoon net als schermvoet houden, dat weet ik nog na. Kijk, ja, ze moeten wel een beetje blijven opletten, Tom. En het gaat echt verschrikkelijk te keer. Wint dit nu nog een stond zou doen, is er dan nog heen? Daar sta ik nog heen. Mag ik dan ook een scherm nog af en toe een keer lezen? Daar darf er lienen. De herjood is geen kerkreus op dit moment. De weergoden ook niet echt. Ach, dat arme pekje van dich, wat ze dich hebben zullen sponsoren. Maar goed, muziekverenigingen trekken zich er niks van aan, die komen dakkerboeten. Alhoewel het wel zund is. De meeste vaandels zien ook beschermd. Ik zeg niet allemaal, maar wel de meeste. Ja, die Fahnen sind dürr, sind bestickt, sind En alt. En alt, teilweise alt, bestickt und wertvoll. Und dann ist es besser, wenn man da eine Folie drum schlägt. Kunnen weer ook beneden. Dus in Nederland wordt dat gewoon dan onbeschermd Naad. metgenomen. Ja, dat wordt maar- naad. Ja. Tja. Och, en dat prachtige kleed van die koningin, dat slijp je over het marmer, het nate marmer van de Meert in Kerkrooi. Ja, die Bruderschaften nutzen das Bundsfest, um dann nochmal die Kläger vom Königsjahr noch ein zweites und dritte Mal zu tragen. Ja, Und
Daarna is het meeste dan niet meer te gebruiken, wenn je zo'n Schuhe mitgekriegt hat. Want dit is natuurlijk niet de eerste optocht in een jaar voor een Schützenverein. Hè? Ja, normal das erste Schützenfest ist, jetzt ist die Schützenfest-Saison so langsam vorbei. Ja. Und dann sind es am Bezirksfest gewesen und dann geht noch zum Bundesfest. Ja. Maar is Bezirk, is toch altijd ieder jaar maar één vers? Of, Ja. Also Bezirk ist das Dekanatsfest. Oké. Da wird dann der Bezirkskönig geschortet und der geht dann zum Bundeskönig schäten. Ralf, zien er nog spelregels voor de mode, de dameskleier, de gala-kleier die we zien? Of maakt het niet zoveel uit? Nee, das ist beinahe Tradition, dass sie schöne lange Abendkleider nehmen. Und weil sie auch abends im Zelt noch abdrecken und dann noch einen schönen Ehrentanz machen, das ist dann, um besonders die Königin nach vorne zu heben. En daar had ze het al over de Koninginnedag, die een paar jaar geleden hier ook in Kerkrooy is geweest. Wat doen ze door precies? Is dat wel een weddenwerp? Is dat wel een wedstrijd? Nee, dat is geen weddenwerp. Daar willen we die Is puur een modeshow? Nou, ook dat. Die volk die dan mitmaken, wir wollen Danke sagen. Danke sagen für die Frauen, die in der Bruderschaft helfen und inzwischen auch mitmachen. Und das ist 1956 die erste Kirche gewesen und damals ja, wird noch nicht viel Volk in die Bruderschaften. Und so hat man gedacht, so wollen wir uns Danke sagen an die Fröhlich, die ohne Frau ist. Fröhlich nimmst du das? Fröhlich, ja, de Fröhlich, ja. Ja, die ohne Frau geht in der Bruderschaft nichts. Die helfen, die dann in die witte Boxe bügeln. Und daraus hat sich aber auch eine schöne Modenschau entwickelt. Und die Bundeskönigin wird dann besonders geehrt. Het is niet zo dat het er ook bij gaat onweren. Het gaat met het volgende muziekkorps dat voorbij komt. Waarvan de route trillen. Luister maar. De sfeer is er niet minder om vanmiddag, hier in Kerkrooy. Er wordt nog altijd geapplaudiseerd vanaf de zijkant, vanaf de zijlijn. En de dirigent van de Harmonie van Eigelshoven, Jens Schatels, die tikt nog een keer aan en af. Zodat het feestje doorgaat. De Bundesschützentage 2014. Georganiseerd door de Kruitsboogschutterie Sint-Hubertus Haanrade. Of bij de oprichting Haanraad genoemd. Is dat dan een vreemdkörper binnen de bond, die twee Hollandische verenigingen? Of Überhaupt nicht. wie kijk je er tegenaan? Nein, wir sind stolz drauf, dass wir niederländische, holländische, limburgische Vereine bei uns sind, weil wir sagen, das ist Europa. Und wir freuen uns jedes Mal, wenn die mit dabei sind. Und die haben inzwischen so viele Freunde, egal wo die hinkommen, die sind sofort bekannt. Da sind wir gerade hier in Kloppenburg, Bezirksverband Kloppenburg. Das ist unsere Nordlichter. Die sind kurz vor Bremen. Und in 2 Jahren sind wir in Werlte.
Das liegt 30 Kilometer vor Papenburg an der Nordsee. Also da müssen die Jungs mal jetzt fahren. Dan zus je nog eens wat. Hè? Ja. De Duitse schutterieën trekken in 6 bisdommen aan ons voorbij. Ze blijven binnen die bisdommen. We hebben er al een paar gehad. We zitten bij Münster. Maar dit gaat natuurlijk wiet boven Münster nog door. Maar ook in Niederrhein hebben ze verenigingen die onderdeel uitmaken dus van het Diöcesaanverband Münster. De Limburgse jagersmars klinkt weer. En dit is het volgende feest, hè? Jo. 2016 in Werlte, Hoe is dat? 30 Kilometer vor Papenburg. Oké. Wie lang van tevoren weten ze dat ze mogen organiseren? Wir verjähren 5 Jahre im Führung. Oké. Also haben jetzt bis 2019. Dan hebben ze tenminste tijd om die top in te richten. En in Nederland, als het OLS hebben ze gewoon op de volgende dag moesten beginnen te organiseren. Anders kunnen ze van jaar niet klaar. Hè? Ja. Ja, da haben die bei uns ein bisschen mehr Zeit. Und wir vom Bund unterstützen dann auch ein bisschen, beraten. Und ja, normalerweise schaffen wir das immer recht gut. Inzwischen haben wir Anfragen meistens von Städten, die sagen, wir möchten das Fest an, weil die merken, oder man hat gemerkt, wenn das Fest hier gewesen ist, dann kommen die Leute anschließend zu uns zurück und sagen, ach, das war so schön, da machen wir uns sonst Urlaub. Ja. Und der Effekt hält noch 10 Jahre an. Wist je? Ja, die hebben er wel plezier in, hè? Ja. Ach, das ist der sogenannte Euro-Willi. Willi Lienen, Ja. der hat in Krakau der Vogel geschaut von den europäischen Schützen. Und der ist durch halb Europa gejäht und hat überall als Europakönig repräsentiert. Und da haben wir ihn schnell Euro-Willi genannt. Dat is al een mooie naam. Jo, und- Euro-Willy. Euro-Willi, Willi Lienen. Und der war LKW-Fahrer. Und er hat dann auch damals einige karitative Transporte mit seinem LKW gemacht. Ja, europäische Schützen, ganz wichtiges Thema. Ende der 50er Jahre gegründet. Und inzwischen aus Niederlande, Belgien, Frankreich, Schweden, Ja. Polen, Ukraine, Österreich, Schweiz. Österreich, Schweiz, also sehr viele Italien, sehr viele Schützen, die sich alle 3 Jahre auf dem Europafest treffen. Und das ist wirklich Verbruderungsfest, würde ich sagen. Da geht die Stimmung hoch, da wird gefeiert und ich glaube, das können Politiker nicht machen, die Leute so zusammenzubringen, dass da 20.000, 30.000 Schritte auf einem Europafest zusammen feiern. Dit is dirigent Wolfs van de Haanrade, van de Harmonie. Kijk eens wat hij op de borst zit hangen. Daar is die een vogel, Jos. Ja. Borstplaten met door de schilden aan. Wie weet gaat dit naar onder, regisseur? Richting de knie? U wilt ons dadelijk zien. Dit is de Bundeskoning van 2014. Die is gisteren bekendgemaakt op de Bundesschutstag in Kerkel. Ja, kijk eens wie. Nou, tot net boven de knie. Maar het kan nog verder, hè, Ralf? Jo.
het ze echt allemaal erop hangen. Ja, und auf die Schilder wird abgebracht der Name, das Jahr, wo er König war, vielleicht der Namenspatroon. En nog een kleine wiets. Nee, dat niet. Nee? Wel vaak hinwijzen nog wat werk dat ze doen. Ja, das Handwerk kommt drauf. Ich hoffe, die hat da ein Kugellager drauf gemacht, weil der Kugellager herstellte. Ja. Also da sind tolle Platten hergestellt worden. Ah, deze zien ook interessant, hè? Dat is, deze koning loopt nou net achter die muziekvereniging. Laten we maar even luisteren naar deze muziekvereniging. Ja, das ist die alte Schützengilde aus Aachen, Karl Schützengilde. Die Sache, der Ursprünge würde von der Palastgarde von Karls dem Großen stammen, aus dem Jahre 800. Aha. En zo noemen die zich ook, hè? Ja, Die verein. Dus we zien toegekomen aan het bisdom Orken. jo. En dan krijgen we die van Korsenbroek. Dadelijk, en ik hier. Ja, ich hoffe, dass die Könige waren hier. Vielleicht sind sie vom Rhein geflüchtet, ich weiß es noch nicht. We moesten wel even aan de bel gammelen dadelijk als die van dicht komen, hè? Jo. Dat is goed. En die heeft veel verenigingen, hè? Dat bisdom Orken. Ja, 440 Bruderschaften, Schutterei und Gilden. Ja. Nou ja, die zien zo heen, hè? Die zien binnen een kwartier zien die allemaal heen. Da sind viel von hier. Ich glaube, die Hälfte ist binnen hier. Ja, dat is dan de Bundeskoning, hè, van bisdom Aken. Ja? Dat is zijn vrouw. Dan kijk eens, Duren. Duren Noord, nou ja. Dus tussen Kullen en Orken in. Daar rie je ook zo voorbij. Ja, der Diözesankönig von Aachen, der kommt aus Stolberg, ganz in der Nähe. Ist Hans Reinhardt und mit Ehefrau Gisela und hat sagenhafte 28 von 30 möglichen geschossen. Ja, ik ken de wedstrijd niet, maar dat is veel. Of dat is... 30 möglich. Und die 10, das ist so groß wie eine Penning. Half had ze gezien welke vereniging dit was. Ja, das war die Tambourchor Einigkeit Birkesdorp und die Bruderschaft St. Petrus aus Birkesdorp. Die sind ja von dem Black Föß verewigt worden in dem Lied, wenn in Birkesdorp der Bur auf der Hochzig tanzt. Und die... ja, Prachtige nummer, de klompendans. Ja. Jo. Oké. We gaan zo nog eventjes naar de eretribune, terwijl deze vereniging voorbij loopt. Want Ruud Klein staat te kloor met de heer Susalmzalm, de Emanuel. Jo, Dr. Emanuel, Prinz zu Samsan. Kijk, dat wil ik even huren. Ja, zeker. De prins zelf, Ruud. Der Hochmeister. Der muss stolz sein, oder? Ich bin ganz glücklich, hier bei Freunden feiern zu können. Ein so schönes Fest in Kerkrade. Wir haben hier, glaube ich, 30.000 Zuschauer, wir haben 12.000 Schützen. Was will man mehr für so einen Tag? Der bisschen Wetter stört da gar nicht. Nee, überhaupt nicht. Ich kann mich vorstellen, dass es vielleicht in Deutschland ein wenig Widerstand gibt, um nach Holland zu fahren für ein Fest als dieses. Also für mich persönlich nicht. Ich wohne auf der holländischen Grenze. Ich komme aus Anholt, das ist genau auf der holländischen Grenze. Für viele Freunde hier ist es so,
die kommen immer gerne nach Holland, weil sie haben entweder hier aus der Gegend sind es Menschen, die Erinnerungen haben, dass sie Ferien hier machen. Sie haben Schulfreunde hier. Es ist keine Grenze mehr seit 40 Jahren mehr oder 30 Jahren mehr oder weniger. Es ist eine ganz offene Region und wir nutzen das alles gerne, um hierher zu kommen und Freunde zu treffen. So, das können wir öfter machen. Ja, machen wir auch. Okay, das ist ja gut. Nun habe ich gehört, dass Sie gestern Abend, ich meine, es war gestern, Ja. in Holländisch gesprochen haben hier in Kerkrade. Das stimmt. Also wie gesagt, ich komme aus einer Region, wo man auf der holländischen Grenze sitzt und ich kann Holländisch lesen, ich kann Holländisch sprechen ein bisschen und ich nutze das auch, wenn ich darf. Und gestern Abend durfte ich das und habe auf Holländisch dem Bürgermeister Som geantwortet und das war sehr schön. Dus misschien is uw Nederlands beter dan mijn Duits. Das glaube ich nicht, aber zumindest ist ein Annäherungsprozess da. Okay, und wie sieht der Tag von heute, wie sieht das weiter aus für Sie? Wenn es weiter so geht, sind wir hier in einer Stunde maximal fertig und dann gehen wir rüber in die Rode Hall und haben in Rode Hall dann den Abschluss. Und dann wird noch ein Bier getrunken? Garantiert nicht nur eins. Nicht nur eins. Sehr gut. Vielen Dank für Ihre Zeit. Gerne. Und viel Spaß noch. Danke sehr. Tot ziens. Tot ziens. Dat horen de echte Princeton. Zeker. Zu Salmsalm, hè? So ist das. Half. Die alten Rheingrafen. Und das Schloss Anholt hat auch eine geschichtliche Bewandtnis. Da sind die Verträge von Anholt geschlossen worden zwischen den Niederlanden und Deutschland. Und da ist die Region Eurode auch mit durch entstanden. Ja, dat kasteel Anholt ligt net over de grens bij de Achterhoek, bij Dinxperlo, bij Millingen. Aan die kant moeten we Schloss Anholt vinden. Und ich kann bestätigen, was der Hochmeister gesagt hat, nämlich erstens, wenn die deutsches Ressortiment hier hat, würde sie nicht so stark gekommen, nämlich die Beteiligung ist gigantisch. Und normalerweise schlägt Kritik und so jetzt bei mich als erstes ab. Und ich habe keine Inzie gehört, die gesagt hat, ja, warum ja dann nach Holland, wie die Deutschen so sagen. Ja, dik is alle klachten binnen, alle kritiek. Dat kunnen we allemaal bij dik in de brievenbus. Ja, als eerste. Blitzableiter, sage ich immer. Da heb je toch een Blitzableiter. Da heb je toch een fijn beroep. Ich dachte, das ist ein Traumberuf. Die Leute sagen immer, ich habe mein Hobby zum Beruf gemacht. Ja. Ich habe mit freundlichen, engagierten Leuten zu tun. Und ja, wenn die was nicht passt, dann sagen die das auch. Und ich bin Schütze mit Herz und Hand, von daher ist das ein toller Beruf. Want wat is die eigenlijke beroep eigenlijk? Ich bin studierter Diplomkaufmann. Oh, ja. Ich habe also Ökonomie in der Universität in Köln studiert und anschließend EDV-Organisation hier mit. Und ja, dann irgendwann seit 1996 bin ich dann Geschäftsführer des Bundes geworden. En dan weten ze zich te vinden. Hè? Ja. Kijk eens, wat een pleetje. Het weer is weer verbeterd. We zien het prachtige stadhuis van Kerkrooy. Het Greun werd volgens Jos ook van groot deel bij Sint-Hubertus gehuurd. De schutspatroon van de jacht. Maar vast en zeker ook bij de Sint-Sebastianus. En dat is de grote patroon natuurlijk wat betreft ook de ziektes, hè, de pest. Antonius is voor de ziektes bij de pest bij de beest, bij het vier. Ja. Maar Sint-Sebastianus is met die pielen, doorboord, door pielen, eigenlijk de grote patroon voor de vuile schutterieën. Misschien kunt je me samen, Jos en Ralf, wat meer de achtergronden van de Sint-Sebastianus nog verduidsen. Ja, ich glaube, der Sebastianus ist prädestiniert für die Schütze. Erstens wegen der Pile, wegen der Pfeile. Und der Pestpatron, man sieht, das wurde ein Jäger tot, eine schnelle Tod. Die Pest kommt wie eine Pfeil und man war innerhalb von ein paar Stunden durch. Ja, en de mensen wisten niet waar ze aan dood gingen. Wie is de schuldige? Genau. Und darum hat man den Sebastianus genommen, weil der
Symbol zum Schutz war. Die was al een keer geschoten, hè, met pielen. Daarbij kunnen we ook, hè, dat is een van de elementen waarvoor de broederschappen zijn ontstaan. Die hebben elkaar geholpen in die moeilijke tijden. Want er waren nemens meer om de doeien te begraven. Er waren geen mensen meer die ervoor zorgden dat mensen nog begraven worden. Ja, op het platteland. Dus de moest dat fatsoenlijk organiseren. Natuurlijk, op het platteland gaat minder dan in de steden, omdat de pest is door de vlooien die in de ratten zaten. Hè, dat is bekend. Hè. En in de steden wordt dat een veel groter risico dan op het platteland. Maar het zijn zo straffende handen van God. Hè? Dus men weet het niet te duiden en men probeert zich op allerlei mogelijkheden daartegen te beschermen. En dan zijn broederschappen ontstaan die door speciaal voor ook processies organiseerden om het kwaad af te wenden. Ja, en als Sebastianus al die giftige pielen weerstond, dan moesten die als patroonheilige pakken. Ja, dat is wel allemaal hinein geïnterpreteerd. Hè. Sebastianus bleek een Romeinse ridder. Hè, een marteldood is gestorven omdat ze met pielen doorboord hebben. Hè. En dat hebben de schutters dan overgenomen en met zijn er andere functies bij bedacht. En dat mocht dan ook verder niks mis mee. Ja. En wie de Duitse bond is opgericht heeft, in Kuilen gezag, we pakken de naam, Sankt Sebastianus. Hè. Ik heb het trouwens geturfd. Er lopen er 109 San Sebastianus met en een 50 Hubertus van de 160 die je hebt kennen achteraan die een jaartal erachteraan. Bijna 450 Bruderschaften sind Sebastianus-Bruderschaften bei uns im Bund. Sint Philomena, Chevement, oftewel Chevremont. Het is een viertal op de kerk. Chevement zeggen we. Dat werd ze genoeg, Ralf. Hè? Ja. Chevremont. Chevremont. Er zijn vriendschapsbanden, hè? Jo, tussen St. Michael Schützenbruder Kelz, das liegt bei Dören, ja. Und der Schütterei St. Michael Chevremont. Und die besöken sich seit viele Jahren und haben gesagt, wenn wir schon hier in Kerkrauer sind, dann können wir schon zusammen marschieren. Und haben uns das gemeldet und haben gesagt, dann planen wir die auch gemeinsam in. Dat is net. Ja, dat was schon. Al zo'n 2 uur lang trekt hij een schuttersoptocht over de Meert in Kerkrooy. Bij het Bundesschützenfest 2014 georganiseerd door Kruisburg Schutterie Sint-Hubertus Haanrade. En we hebben een prachtig uitzicht over de Meert vanuit de commentaarwagen. Ik doe het samen met het commentaar Jos Gerets, de hoofdredacteur van het Limburg Schutterstijdschrift. En de Ralf Heinrichs. En dat is de secretaris van de Duitse bond. En we zien nog niet klaar, Ralf. Aber das tut noch jetzt. Ja. Der Diözesanverband aus Aachen, die haben sich richtig stark ins Zeug geworfen. Ich nehme an, dass da bestimmt 150 Bruderschaften von kommen. Jetzt sind 450 insgesamt. Die werden hier mit mannstark oplopen. En op het eind krijgen we nog de Limburgers, hè?
Ja. Die Wenn wir so lange senden. Proberen we, hè. Jos. Ja, die laten zien wie het echt moet. Heb ze gehoord wat de zaak hadden? Nee? Heb ze niet gehuurd? Nee. Misschien moeten we dat maar laten dan. Dat is een moderne koning, hè? Ja, und gibt auch ganz moderne Silber. Die Bruderschaften sind auch immer so ein bisschen Spiegel der Zeit. Während Silber aus den 50er Jahren, das war, wie gesagt, in Deutschland sagen wir Nierentischform. Das war so eine typische in den 50er Jahren. Und es gibt jetzt ganz tolle neue Silberplaten, die ganz hochmodern gemacht werden. Overigens, de oude schilden, daar kunnen ze aan zien of het een rijke tijd was of een slechte tijd. In een arme tijd dan zijn het hele kleine plaatjes, worden zilver te duur, hebben we niks over. En in de goede tijd, als men rijk wordt, gooit men een grotere platen tegenaan. Ja. Gehuurd als er gaan trommelkorps met voortdurend muziek. Er wordt verzorgd door Sint-Gregorius, Haanrade, de Hermanie en de collega's van Sint-Cecilia Eigelshoven. En die hebben alle wolkbreuken en zonneschijn doorstaan. Toch, Ruud Kleine? Ja, inderdaad. Een doorweekte kapel. Althans, ze hadden nog wel het regencapes aan. Nee, voor mij de dirigent. De hand die van Egelsen dan weer uit het Belgisch moet horen. Dus we gaan gewoon nog even over het Nederlands zo. Super. Stel jezelf even voor. Ik ben Jens Gaathofs uit Riemst, België. Wat ik me nu afvraag, er komen hier ontzettend veel muziekkorpsen langs. Krijg jij van de organisatie een seintje wanneer jullie iets moeten doen of hoe werkt dat? Ja, er is een meneer daar in het zwart die mij teken geeft van spelen of stop met spelen. Inderdaad. En deze weersomstandigheden, ik ben geen expert hoor, maar je moet toch ook een beetje op toon blijven en stemmen en zo. Hoe werkt dit? Want regen lijkt me nooit goed. Nee, helemaal niet. Heb je het net gehoord al ook? Inderdaad, ja. De stemming is vrij irritant met het regen. En ook voor de houtinstrumenten is het niet goed voor regen, nat, zon, droog. Auto werkt altijd met weer. Ja, inderdaad. Dat is een beetje lastig en voor ons vervelend. Dus je gaat je kwaliteitsnorm wat naar beneden bijstellen dan? Inderdaad. Helaas. Nog zo, ja, inderdaad. Heb je nou ook tijd om op het niveau te letten van de korpsen die voorbij trekken? Dat lijkt me dan wel met jouw muzikale oren. Inderdaad, inderdaad. Ja. Er zijn heel verschillende korpsen. Van die tamboer, fluitkorpsen, harmonieorkesten, fanfareorkesten. Veel hoog niveau vind ik ook wel. Talent, kunnen scouten? Ja, sowieso. Maar ook wel mensen van buitenland en zo. Dus misschien een beetje moeilijk om te scouten voor ons orkest. Komt er nu weer een voorbij, we gaan even luisteren. Dankjewel voor je tijd. Dankjewel. Hè. Dank je. Vielleicht eine Besonderheit, wie immer bei Bundeswesten wird der hölzerne Adler mitgeführt und Schützenschwestern begleitet. Er wurde 1949 aus Lüttwolf geschnitzt und symbolisiert den Ja, diese Bruderschaft aus Düren, die bringt immer so eine Wurel mit, die wird in Festobtocht getragen. Prachtig. Und da sind die ganz stolz drauf und ist ein Markenzeichen dieser Bruderschaft aus Düren. Ja, zo maakt ze het verschil, hè. Doen die dan ook met die slijpen vlechten, zo wie in Beieren gebeurt? Habe ich noch nicht gesehen, habe ich nicht gesehen. Das ist die Bruderschaft aus Langerwehe, gegründet 1540. Und der Wurel ist von 1949 aus Lindenholz und symbolisiert den Königsvogel. Wat ik bedoel, dat ze met die linten om de pol draaien waar de vogel op zit, zo wie in de meiboom. Ja. Ja. Habe ich nicht gesehen. Nee? Steht dann. Maar goed, het geldt voor de Duitse schutterieën ook. De vogel heeft alles met de vruchtbaarheid te maken, toch? Ja, es gibt verschiedene Theorien. Manche sagen, es ist heidnisch Symbol, heidnisch Ritual. Die erste Erwähnung, wir haben etwas haben gesprochen, Küsten ja, aus der Ilias.
der bei der Leichenfeier vom Patroklos, hat er einen Doof an das Schiff gebungen und er muss dann geschoten werden. Das war der Vogelschild. So, und so wird vermutet, man will es nicht genau, ob das vielleicht eine alte Frühjahrsbrauchtum. Maar ja, het voorjaar. Ja? De vogels leggen weer een ei. Ja, en het vogelscheten vindt ook vaak plaats rondom Pinksteren. Hè. En Pinksteren is het feest waar de Heilige Geest afdaalt, over de Lu. Maar wat er al zegt... De Heilige Geest is soms als doef wordt afgebeeld. Ja, zeker. Zeker, de duif. En ietsjes daarvoor hebben we dan Porsche met de paaseieren. Ook weer een vruchtbaarheidssymbool. Hè. Ja. Maar dat gaat al terug naar de oude Grieken. Daar zou Afrodite, ook weer de godin van de vruchtbaarheid, van de Olympus afdalen in de vorm van een vogel. Oké. Wat is het toch goed als je in de wagenbeer zit? Ja. Nou ja, de kind het rechtstreeks vertalen naar vogelen, hè. Maar ja, dat is in het Duits, leed dat wat gevoeliger, dat werkwoord als bij ons toch, vogelen. Ja. Dat heeft ook met vruchtbaarheid te maken. Dat heeft ook met vruchtbaarheid, anders komt dat niks, hè. Nee. Vogels. Anders komt er geen ei, hè. Kijk eens, weer het goed verzorgd, hè. Ja, man vermutet sogar, dass die erste Frohleichnamsprozessionen, das sind die Hostien im Peristerium, im Taubenschlag, im Duvelschlag getragen worden. Man meint, es könnte sein, dass die Heiden so vom Heidentum zum Christentum leichter geleitet werden konnten. Ja. Dat is ook... dat is zeker. Die heiden hebben zich nauwelijks wat aangetrokken van de eerste missionarissen. Het altaar, hè. Dus dit is niet zo'n grote stap van rondom een heilige eik bidden of rondom een altaar bidden. Dat is... Het is niet voor niks dat ze al door die eikenblijer mee showen. Ja, nee, maar ja, precies. Blauw-wijs, Ralf? Schophoven. Ik kom uit Schophoven. Schophoven? Schophoven. Wat is niet Blauw-wijs? Sorry. Sint-Hubertus Schophoven. Nee, de trommelkorps dat eraan vooraf ging. Ja, also Trommelkorps Schophoven mit der Hubertus Schützenbruderschaft aus Schophoven. Oké. En Schophoven, waar zoeken we dat? Ik heb op de Duitse kaart zitten zoeken. Ik heb bepaalde dorpjes niet kunnen vinden. Zo klein. Duren-West. Als ik van Duren-West. Ja, maar dat zijn dan boeteweken geworden. Dat hebben ze heel vaak. Hè. Ja. Dorpjes van een grote stad. Hè. Maar dat ding is toch op het huidige internet dat ze alle dorpen kunt vinden. Maar er zijn echt plaatsen bij die vandaag metlopen, die kan ik echt niet vinden. Ja. Maar dat kan aan internet liggen. Ja, Schophoven wird wahrscheinlich eine Hof gewesen, wo Schöpe gehalten worden. Zeker. Moet eens kijken dadelijk misschien de Sebastian Schützen Zuchtelen Sittard, opgericht in 1407. Ik heb gezocht, dat ligt bij Vierze, dat is een boeteplaats van Vierze. Maar waarom dan nu de toevoeging Sittard bijgegeven is, dat heb ik niet kunnen vinden, want het ligt toch ongeveer 30 kilometer onder elkaar. Ik vermoed dat Zuchtelen leed ook niet weet van Lobberich. En Lobberich heeft een boeteweek of een stroot. Wie is dat? Als de huisjes aan één stroot liggen. En die heet Sittard. Okay. Maar ja, waarom dat dan bij Zuchtelen is geplaatst. Maar als ze van Zuchtelen naar Lobberich gaan, komt ze door Sittard. Ja, goed, het is allemaal hertogdom Jülich. Hè? Dat is ooit in 16 en 17 eeuw wordt dat een enorm machtig gebied. Hè? Dat de topbanden voor hebben. In ieder geval weet ik wat, dat Sint-Rosa uit Sittard op dit moment, die hebben zwaar gezocht naar historische banden. En ik geloof dat ze die richting nog niet op hebben opgezocht. Oké. Misschien kunnen we ze helpen. Ja. Maar ik heb al dakker gehoord dat een gehucht of een strootnaam Sittard hoort. Dat is toch blijkbaar een naam die dakker tegen de gebruikt werd. Als veldnaam. Ja. In Mönchengladbach hier wordt ook nog een ort is Sittard.
Kleine, wie hebt je Ja, nou met trotse jongens, want ze komen uit de buurt van Paderborn. En wie nennt man das? Bundesliga Spitzenreiter. Spitzenreiter, erster Platz. Eerste plaats, Paderborn in de Bundesliga. Dat gaat echt nooit meer gebeuren, toch? Bitte? Dat is zum letzten Mal. Das. Ja, das hat es noch nie gegeben und er ist auf jeden Fall Wahnsinn momentan. Gefällt es ein wenig in Holland hier? Ja, ist ganz gut. Ja? Ja, Kann man öfter machen. ja kann man ruhig öfters mal machen, ja, auf jeden Fall. Okay, und nächstes Jahr Champions League also? Ja, gegen Ajax. Gegen Ajax. Gegen Ajax. Paderborn Ajax. Finale, wir machen es für dich. Finale? Ja, sicher. Ja, dus is het beer begint ze onder de kop te stiegen, die van Paderborn. Maar dat is gewoon het erg, ze zijn er trots op en ze hadden een fijne optocht gelopen, dus gaat prima. Gewonnen ze in het... Oh, nog één ding. Ich habe gehört, ich bin ein paar Stunden hier jetzt, die Gläser in Holland sind zu klein. Stimmt das? Zu klein. Ja? Und zu teuer. In Deutschland, Ja. wir haben solche Gläser. Puntje van kritiek voor de organisatie. Nummer voor met Tom. Ja, is goed. Halve liter slom in voor de volgende keer. Dankjewel, Ruud. Dit is ook een prachtige schutterie, hè? Zo blauw hebben ze niet Ja, in Nederland. Dat ist ein Tambourchor, wo jemand vom Tambourchor der Vogel geschoten hat. Aha. Dus dan moeten die zich melden. Es folgt ein neuer Bezirksverband. Bezirksverband Eschweiler mit dem Vorsitzenden Bundesmeister dieser Woche, dem Bezirkskönig Ralf Krause und Frau Janina und dem Bezirksprinz Oliver Arnold, Bezirksschülerprinz Marvin Weber. Aus Notberg die St. Sebastianische Schützenbruderschaft mit dem Prinzpaar Jonas Schilling und Anne Schröder, dem Prinz David Brandweiler, Schülerprinz Jannik Brandweiler. Het fluit- en trommelkorps, Sint-Jozef Koningsbosch, zeggen wij. Ook een grensplaats in Midden-Limburg dan. En ik zag de bezirksvlag van Eschweiler. Ralf, lopen we dan een beetje in het schema? Gaat het allemaal nog goed komen? Ich hoffe, ja. Nee, sie haben es gut abgestellt. Also, dafür, dass das ein bisschen Chaos war heute Morgen mit der Rennen, während die meisten am ja nicht auf den Abstellplatz drauf kosten. Ja. Und sie müssen an der Rode halt abstellen und versuchen, Chaos mit 10.000 oder 12.000 Schütte zu organisieren. Da hat sie immer noch recht gut geklappt. Het water dat was in de mond. Ja, ich glaube, der Bürgermeister hat ein paar Elemente vom OLS übernommen. Die Bewirtung auf der Ehrentribüne, die scheint ganz gut zu sein. Ja, dat is een traditie. Letztes jaar was het misschien zelfs een beetje overdreven. Ja? Ja. Had je grij over? Ik weet echt niet, maar ik heb wel gehoord dat het erg goed wordt. De club uit Gerderaad. Ein Stadtteil von Akkelenz. Erkelens, ja. Ook het oude Gelderland, Erkelens. Hier werd nog even goed doormarcheerd. De ene deed het wel, Ralf, de ander niet, hè? Ja. Aber ich sag, da gibt eine witte Paradebox bij. Dat is de paradebox, ja. Het is wel goed en mooi dat ze marcheren, moeten ze wel in de pas marcheren. Ja, dat is niet echt Korea, Noord-Korea. hè? Nee, dat is het niet. Maar goed, ze hebben wel, ik denk dat ze toch wel pilsjes op hebben. Want deze hebben natuurlijk weer even moeten wachten bij de paarden achter bij de teek. Voordat ze kosten komen. hè? Die haben 3 Stunden Zeit gehabt. Ja, zeker. Dat geldt ook voor mijn collega Ruud Kleine, toch Ruud? Jo.
Ruud, bist er dan nog? Ik ben er nog, Tom. En wens je de man neer voor mij herkent, dan zit ze kijken, mag ze bellen naar L1, dan mag ze kans op schön prijzen. Dag Lei. Hoi jongen, hoi. Wat zijn het er veel, hè? Het zijn er echt heel veel. Verstand zit ik op een gegeven moment stil. Hè. Allemaal Duitsers in die tekstjes. Dat is, ja, dat is waanzin. Wat wil ze dan met zaken leggen? Nou, ik dacht zo'n op à la OLS, dat doe ik een of twee en dan is het wel goed. Het blijft duren, ik weet niet waar ze allemaal vandaan komen. Mensen komen ze met veel, dat weet ze wel. Ja, laat we het daar maar niet over hebben. Maar het leuke is natuurlijk wel, het is een volledig andere shutterscultuur als die veel gewend zijn. Veel zijn van shutterie stank Steve en ze zijn van shutterie hello en helaaf. En ze lopen te zwaaien naar de lui en ze vinden het allemaal geweldig. En dat is toch een heel ander sfeertje. Terwijl de muziek wel heel erg militaristisch is van hun. En dat is toch leuk om dat een keer in Limburg mee te maken, denk ik. Goed te zien bevelp ik. Misschien nog een plaatje in de Duitse Bond voor ik zo. Ergens. Een leuke functie, hè? Oh, no. Ik houd me bij Gerry Koopmans, maar zeggen. Nee, het is goed zo. Maar het is wel leuk dat we er een keer zo nadrukkelijk metmaken. En ik was al eens een keer op een regionaal shuttersfeest geweest. Maar dit is dan toch veel groter. En het is mooi om dat met te maken. En dus is ook gelijk wie internationaal dat shutters gedeuns is. En dat is natuurlijk ook een heel interessante. Want ik heb hier van dorpjes gezien. Nog nooit van gehoord. Maar dan lopen wel dan 20, 30 man uit zijn dorp met een achter een baan aan. Met zijn heutje op schutsen. Is behoorlijk enthousiast, Lei Meijsen. Ik ben echt enthousiast. Ik vind ook de organisatie, want dat is het om dat overeind te krijgen, dat die ook allemaal achterin lopen en niet allemaal tegelijk langskomen. Oh, zonder te veel. Ja, een keer wel, ja. Oké. Ik trouwens danken dat ze zo eerlijk is om die bergen gewoon vast te houden, want dan wordt ze het eerlijk wegzetten, maar ja, dat houdt toch geen geloof. En dat houdt ook geen geloof. En vooral mijn diëtisten niet. Dankjewel, hè. Hoi. En wij kunnen het weten, hè. Ruud Kleine, Lei Meijsen, dat is Ralf de oud-collega van de UMRO. En die heeft vrij veel gedaan in uitzendingen, in programma's en het schutterswezen in Nederlands-Limburg toch een grote dienst bewezen. Ja, en het er een keer als experiment is er met de shutter van Oosterrode optocht op de OLS Hij was toch commandant, hè, voor een tijdje, toch? Nee, Donno is er lid geworden van Oosterrode. Van Gertrudis, ja. En niet veel later schoot hij zichzelf koning van Oosterrode. Dat klopt. Er is een cd op de markt en daar staat hij als koning. Met Marije als koningin ook nog op. Lei Meijsen dus. Ook hier te zien in Kerkrooy aan de kant. Waar we volgens planning nog een, een 3 kwartier optocht hebben. Want we kregen ook nog een delegatie uit Nederlands-Limburg. Die zeg maar Nederlands-Limburg vertegenwoordigen. En voor de kijkers in Duitsland kunnen die dan ook zien wie stram en stief weer doen. Hè? Maar ja goed, het is geen wedstrijd. Lei zag dat er zoveel culturele verschillen zijn. Maar eigenlijk heeft het cultuurverschil in de optocht vooral met de wedstrijd te maken. We hebben u samen geconstateerd dat er nauwelijks culturele verschillen zijn, toch? De band, de onderliggende geschiedenis en ook de afkomst is één stam. Hè. Dus één stam. Maar alleen heeft dat verschillende takken gekregen. In Brabant doen ze het weer anders dan in de Kempen, Belgische Kempen. En de Duitse shutter doen het weer anders dan weer hier in Limburg. En zeg ik het goed dat het geuniformeerde, hè, de keuzes van allerlei uniformen, militaire uniformen in Nederlands-Limburg bij de schutterieën, dat men dat dus in Duitsland niet zo ziet, want daar heeft men dus gekozen voor het groen. Ja, we hebben het al kort over de Tweede Wereldoorlog gehad. En dan zit er half van, dat is vooral veranderd na de Tweede Wereldoorlog, toch? Ja, dus Zo van die Uniform ist nach der Zweiten Weltkrieg aufgekommen und dafür haben die meisten in de zwarte rock. Het zwart van Walbeck. Ja. Maar het is gekomen in de 19e eeuw pas. Dus in de shutterieën zich gewoon uniformeren. Uniform betekent niet meer en niet minder dan allemaal hetzelfde. Omdat ze die shuttersfeesten gingen organiseren. En dan willen ze zich onderscheiden van de anderen. Dus het is gewoon een manier om zichzelf... En die uniform... Want daarvoor hadden we gewoon ook allemaal de kermisbox aan. Ja, nee, het moest een hoed hebben, een sjaar en een hijsje. Dan wordt ze lid van de shutterie. Oké. Prachtig woord, hè, box. Dus dat zeggen ze in Kersebroek ook, box. Ja, okay. Dat is trouwens een Hebreeuws woord, box, heb ik me verteld. Het heeft een beeld van 1900
30. Da steht die Delegation von der Schütte vom Bund steht in Rom auf der Petersplatz. Und unser alter Oberst, der hat Geld von der Bruderschaft abgenommen, damit er mitfahren konnte. Und da hat er gesagt, dann stung ich mit der Wittebox neben dem Herrn Papst. Und da ist mich das Hetz in der Boxenkasse gerutscht. Und vor kurzem ist mich das Bild in den Hängen gefallen und da war eine Inziehung auf den Wittebox trug. Das war der Oberst Kreuzer Friedrich. Ja, dit liedje kennen we natuurlijk van onze zangerkoningin, Peppy Kraft. Uit Limburg komt de muziek, maar het origineel heet Aus Böhmen komt de muziek. Nu weet ik even niet of het een Böhmisch nummer is of gewoon van Ernst Mosch en zijn Egelender kameraden. Maakt niet zoveel uit, klinkcode. Zeker. Ja, ik was het er in Kerkrooy maar altijd zo bon doet zijn. Hè?